Alle jaren helpt de gemeente €160.000 op mooi klompje. Doch willen ze ervan af. Omdat het yield er op een orenwijze wil gewoon komen. Die €160.000 kunnen we niet zomaar uit onze begroting halen. We willen dat wel terughalen in de lichtplaatsgeldverordening. En op die manier is onze inschatting, we weten grofweg hoe die verdeling in de gemeente Zuidwest-Friesland is, die €160.000 weer terug in onze begroting. Brancheorganisatie Hiswa is blij met de plan van het college van Zuidwest-Friesland. Ze denken dat het goed wezen zal voor de watersport in de gemeente. Ja, zeker. Ik denk in tijden van wat lastigere economische situaties betekent dat mensen ook erg op een portemonnee letten. En als je dan kan aanbieden dat je gratis kan varen, dan denk ik dat je een unique selling point hebt. Wat de Hiswa onbelangt volg je de andere Friese gemeenten dit voorbeeld. Toch had Zuidwest-Friesland wel eer voor de cultuurhistorische waarde van het klompje. Ja, of het klompje verdwijnt uit het cultuurbeeld Zuidwest-Friesland, dat gaan we niet bij voorbaat zeggen. Wij als college realiseren ons terdege dat het natuurlijk heel bijzonder is. Het hoort een beetje bij de Brugge. En onlangs had ik een gesprek met de voorzitter van Sneker Zakenlieden en die gaf wel een hele leuke geste. Die presenteerde deze hele fraaie flyer en die zei: doe dat voortaan in het klompje, dan heeft de toerist wat. Krijgt hij ook veel meer informatie over de verschillende bezienswaardigheden in de steden of dorpen. Nou, ik vind dat een hele interessante gedachte. De Hiswa vindt dat er nog een soort dienwerk in om ervoor te zorgen dat Friesland nog aantrekkelijker wordt voor boordse mensen. Nou, in de toekomst zou je de bruggen bijvoorbeeld helemaal kunnen automatisch bedienen. 24 uur per dag ben je dan als gast bereikbaar en kan je overal naartoe varen waar je wil. En dan kan je nog net even dat terrasje meepikken voordat je naar je jachthaven gaat. En dat komt ten goede voor de middenstand en voor de horeca. Qua yield zit dat er eerst even net in voor Zuidwest-Friesland. Maar waar wit wol had er Europese subsidie voor beschikbaar komt.